Er is een zogenaamd bodemconvenant en die schrijft voor dat we al die storten, we hebben nog 17 van de provincie, die moeten we eigenlijk, oude stortplaatsen, die moeten we eigenlijk nog op deze manier inpakken. Die liggen nog onbeheerd zeg maar in Friesland. En dat, ja, dat is een kostbare zaak en leidt nog een hele opgave, dat klopt. Deze ben ik klaar, ja. Maar en dan de rest, er zijn wel kleinere stortplaatsen. Dit is wel de grootste, 28 hectare. Maar goed, ze zeggen wel eens van ja, je moet wel doen, dan heb je ook wat, maar het is maatschappelijk geld, dus het moet zo goed mogelijk besteed worden. En het hoeft niet helemaal afgegraven te worden, dat scheelt alles. Dat scheelt alles. Maar dit is het eindbeeld, hè. Zo blijft het ook, zoals je het nu ziet. Ja, appelbiëm, paardenbiëm, proemenbiëm, alles is er deze kant op komen, maar alles wat hier te wachten is. Dat jouwt ik in het provincie leven. Nou, vroeger waren er altijd nog een fruitpleukdieren door de meesten. Nou goed, daar is nou maar deze afsluiting, zeg maar, steken we daar een stukje voor en zetten we daar op tasje en dat meesten hier nou net meer komen, zeg maar, om fruit te halen.